We zijn begonnen dus met een appel en een ei. En ja, we zijn goede handelaren. Dus het duurde eigenlijk niet zo lang voordat wij de nodige voedselaren hadden. Zoals vis, melk, borst, wat een mooie planten. Op een gegeven moment kregen we mooie stripboeken. Het bleek maar groter worden en groter. Eigenlijk leek er eigenlijk geen einde aan te komen. Maar als je dan naar jezelf gaat kijken, van wat wil je nou hebben? Wat wil je nou geven? Wat denk je aan als je zo'n weekend hebt gehad? Wil je dan materialistische stofzuigers meenemen? Of een deur in een houten plaat? Wil je een deur meenemen? Of houten plaat? Wil je jezelf gaan bezatten? Nee, daar gaat zo'n kamp helemaal niet om. Zo'n kamp gaat erom dat je samen met elkaar leert kennen, een band kweekt en gewoon een goed team vormt. En wat En wat hebben wij dus gedaan? Om onze saamhorigheid te verzegelen, zijn wij naar een fotowinkel gegaan en hebben wij een fotoshoot gedaan met het team. Zodat we een foto hebben van ons als team, die wij over 40 jaar nog steeds op onze kamer hebben staan. Die duurde dus 2 weken en die ligt in een foto van ons team laten maken. Zodat wij straks allemaal één foto mee naar huis kunnen nemen en ons kunnen herinneren aan dit mooie weekend. Ja, plant voor 9 euro, dan kan je een plant verdienen. En we hadden een andere vis. En die hadden we gekregen toen al in ieder geval. Ja, die hebben in ieder geval een mes ook die vis mee. Toen hebben we eigenlijk in de...